wederkomst in hoop. Klein visioen. Die dag vertrokken geen treinen. Voor het station kon je de hemel geopend zien. En boven de dam zag ik het lam. Het stond er, staande als geslacht. En wachtte alsof het de wereld nog een kans wilde geven anders te leven. Ik zag hoe op het paleis Atlas van schrik de kosmos liet vallen. En alle mensen beneden rennend vermeden onder de vallende hemel te grond te gaan. Toen bleef ik staan. De zon gaf geen licht meer. De maan werd bleker dan ooit. En nooit zag ik zo zwart mijn eigen hart. Uit alle hoeken kroop oude schuld. Schaduwen gaven schande uit handen. Ik stond verloren. Als nooit tevoren tastte ik in de nacht. Tot dat licht opging. Stralen van liefde glansden als lampen. Geen rampen geeselden de stad. Vliegtuigen daalden als vogels zacht op het rook in. In verwondering groeten wij elkaar. En niemand, geen blanke, geen zwarte, niemand vroeg waar dit alles om was. Met open monden stonden wij, wetend, dit is de dag. Geld stroomde uit de beurs, bankbiljetten en effecten dwarrelden over de damrak. Aandelen lekten waardeloos weg. De grachten lachten en brachten verrukt water omhoog. Woonboten dreven als arken van Noach over het Leidse plein. De Amstel trad juichend buiten haar oevers en sponde de stad met kristalhelder water schitterend schoon. Toen zakte de vloed en liet een spoor van regenbogen achter. Zachte kleuren tooiden de deuren der huizen. Een groot geruis weerklonk. Duizenden duiven streken neer op de hoofden van kinderen. En weer zag ik hoog aan de hemel, boven de dam, het lam. Op die dag begonnen de bomen langs Amstel en IJ vrucht te dragen. Als was het mei, zo bloeiden zij. En wie ziek was, at en vond voorgoed genezing. En op het Onze Lieve Vrouwen stond te lezen, alle zieken genezen. Van Zorgvliet waren de doden zorgeloos weggevloden. Ze werden gezien op het Spui en op het Koningsplein. Ze aten er honing, ze dronken er wijn, want voor allen, zo zei men, zou er een woning zijn. En ik zag en zie, niet langer stonden criminelen stoned of psychisch gestoord zich te vervelen. Ze sloegen hun handen ten hemel en alle mannen en vrouwen gevallen op de wallen loofden de Heer en zongen voor God. Alleen wie weigerden in liefde te leven, werden verwijderd. En wie niet vergeven wilde, gilde moord en brand. Maar verder zag ik niemand die nog huilde. De kinderen ruilden verdriet voor geluk. Al wat stuk was, werd naadloos geheeld. En heel de stad door de hemel gestreeld. En ik hoorde met kracht een heldere stem. Dit is mijn dag, mijn stad, Jeruzalem. En ik zag en zie. Toen lachte de hemel boven de dam. En ik knielde en ik loofde eerbiedig het lam. En ik herkende naast mij een kind. De haren verwaaid in de hemelse wind. En het zij